Bombini bij de officiële opening van Curadex Curaçao. Het is zover. Het is een poosje geleden geweest dat de heer Groeneveld bij ons is geweest bij het ministerie van Economische Ontwikkeling voor de ondertekening van een MOU. En het is inmiddels zover. We staan hier echt letterlijk voor de deur. Daarom wil ik ook de heer Groeneveld, de heer Elwin Groeneveld van Curadex, naar voren halen om jullie even iets te vertellen over het speciale moment waar we hier vanmiddag voor staan. Kredietverlening gaat over vertrouwen. En vertrouwen aan ondernemers, vertrouwen aan mensen. En als dat vertrouwen wordt terugbetaald, als de lening wordt terugbetaald, dan is er trots en zelfvertrouwen van diezelfde ondernemers. En er ontstaan krachtige ondernemers. En die ondernemers die zorgen ervoor dat de economie gaat draaien. Het MKB is de banenmotor van de economie. En die zorgt ervoor dat mensen hun families kunnen onderhouden. Dat doet ondernemerschap. En microfinanciering gaat helemaal over dit. Het gaat over vertrouwen, gaat over ondernemerschap en gaat over impact. Social impact maken in de maatschappij. We hebben een prachtig ondernemersonderwijsprogramma. Dus we willen op het mbo en op het voortgezet onderwijs ondernemerschapsonderwijs geven. Want wij denken dat de studenten van nu de ondernemers van de toekomst zijn. In Nederland is het zo dat als je op het mbo zit, dat waarschijnlijk 60% tot 70% van die studenten straks voor zichzelf moeten gaan beginnen. En ik verwacht dat ook op de eilanden steeds meer leerlingen van scholen uiteindelijk de stap naar ondernemerschap moeten wagen. En daar gaan wij ze bij helpen. Op school en daarna, als ze klaar zijn met hun bedrijf, willen beginnen, dan gaan we ze financieren. We gaan samenwerken met de banken. En we willen op die manier 100 kredieten per jaar verstrekken. En 100 kredieten per jaar betekent niet zomaar even 100 ondernemers helpen met een krediet. Dat betekent ook dat je banen creëert. In Nederland hebben we uitgezocht dat met de 12.000 kredieten die we hebben verstrekt, we nu al 20.000 banen hebben gecreëerd in Nederland. En dat gaan we hier op Curaçao ook doen. Mag ik u voorstellen dan aan mevrouw Raiska Herrera, senior bedrijfsadviseur van Credits. Meta de Credit tapa ajuda todo empresário que começa com um mês negócio, empresário não existente e também é novo não, também é novo não é existente não que se desenvolver e crescer. Credit hasi é aqui, door de duna é guia for de momento que a pessoa vem com sua petição, tem no momento que finalizar ganhando seu crédito. Nós em diferentes programas, o programa chamado e-learning, que ajuda o empresário para trazer seu business plan e também analisar o mercado e o todo o risco que essa aqui tem. No momento que essa aqui sucede e o empresário entregar sua petição, seu business plan, o qual sucede agora é com um guia de programa de coach, e está ajudar para make sure que o seu empresário, sua empresa está exitoso. Me tenho bisavoso, me está hope entusiasmado para entregar hope petição e assim nós por ajudar nossa comunidade e também para nós por dar conselho e guia na nosso empresário não e me está conta arriba que nós e turco tem presente aqui na não te ajuda a economia de Curaçao by the land. Anton na cabeça do team campeão que ajuda nos porta para aqui na Gawitardi, nos minister de Desarrollo Económico, senhor Steven Martina. Ten eerste, welkom. Hartstikke bedankt dat jullie hier zijn, Curadex en de oprichter, CEO, de heer Groeneveld en het hele team dat op Curaçao nu klaar staat om Curadex hier een succes te maken. Hartstikke bedankt, because you saved the best for last. Dus dat betekent, alle kennis dat jullie hebben opgedaan in Nederland en de andere eilanden, daar kunnen wij gebruik van maken op Curaçao. En je hebt een aantal getallen genoemd die ik goed heb onthouden. 20.000 kredieten, 12.000 kredieten, 20.000 nieuwe banen. Dat is een factor van ongeveer 1,7. Verder heeft u gezegd dat de doelstelling is om 100 kredieten per jaar te doen op Curaçao. Met een factor 1,7, dus 170 nieuwe banen. En in 4-5 jaar tijd 500 nieuwe banen. Dus we staan hier aan de bron en oorsprong van een stuk banencreatie van Curaçao.
dat zo belangrijk is, daar onze economie ook verandert. We moeten het meer hebben van zelfredzaamheid, ondernemerschap. En daar gaat Curedes een bijdrage aan leveren. Waar we nu staan, over 3-4 jaar, kom ik terug en ga vragen: hoeveel banen zijn er nu inderdaad gecreëerd? Save the best for last. Dus wij gaan niet voor een factor 1,7, maar voor een factor minimaal 2. Kunnen we dat afspreken? Applaus voor Curedes. Factor 2, 100 per jaar over 3 jaar. 300 banen. Goed. Ik wens jullie en het team heel veel succes. Heel veel energie toegewenst. Curaçao staat klaar. Curaçao heet jullie welkom. En ik hoop dat we er inderdaad een succes van kunnen maken. De ondernemers, ondernemerschap, een stuk training, een stuk coaching. Het recept is aanwezig. Alle ingrediënten voor succes zijn aanwezig. Ook het ministerie staat er klaar voor. Laten we er gezamenlijk iets moois van maken. Heel veel succes en all the best. Thank you.